bide baka. Sukru Masters. Sukru Masters. TV. Ay, midday. Ik had vorige week maar naman jalo mo na no pinamagot op Facebook. Mablokken het systeem gaan. Maar goed, we gaan het opnemen op TikTok ben ik er live. Maar later gaat het werk, want een film net aan. Maar met ik op YouTube. Kijk me niet zo aan, mensen. Mina corruptie, waarheid met Chakong. Kijk me niet zo aan, TV. Goedemiddag. Lieve Stranamang, Strana Omas. Ik zal allemaal een mooie live maken. Want ik heb opgemerkt dat heel wat zaken. Mensen worden boos. Oh ja, dit moet ik even erbij schrijven. Matura over wet USD. Maar in ieder geval, een live dit moment Tamara voor Matura. Want Matura kan gewoon breaking news. En dan weet ik een wet die staat teki nobong. En een wet orkestra namang. Maar wat Matura vergeet te vertellen, waar ik morgen antwoord op ga geven, een Wild West, ongecontroleerd. Huh? Una respecti morogi SRD, mevrouw Matura. Dat je kon gaan wat Oppenheimer tori, kon luisteren naar man. Tax vaststellen van regering kan tekenen een nieuwe wet. Wat de gevolgen kunnen zijn. We kunnen geen dollars daar meer kopen. We kunnen dit niet doen en dat niet doen. Tamara mo pikio. Dan mi aba wet. En mi zal leggen dus maar uit zijde kan de. Vermoedelijk kan de zijde awet. Tjetje. Prescom heeft bedankt bij SLM. Hij wil de directeur worden. En hij heeft aangegeven het vergaande afspraken met de president. Daarop komen we terug. Mensen jongen, migwa corona nikeri. En samotakja na mi mening. En alles mag hebben mening. Isabi, walo sensasi, walo social sma potwa losani over de passief Nikeri, over de passief Koroni, over de passief Wageningen. Maar ogo urei of aichuru ulusu foto voor achter. A her passie tipsa a broodje koppenamenpunt gomit voor met dit tot nes. Dat nou wang. 3 wagi banti koti. 1 terug banti koti. Maar pemi wrak. Dan me shiwa wagi. Dan me luka wagi. Dan shitak na een wagi van bedrijf. Wel hier. A herpassie. Sinds mi saka van broodje uit. Zo bata, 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 gling. Bata, bata, bring. Bata, bata, kring. Dat is alle de olof bata. Wanneer een bata en meka passie. En bata kisa passie. Passie, dat sa, dat is zo'n mooi gedeelte. Pero maar doe pas. Dat je begint met kwa squala. Sluku.
Passie mek pasar, hè. Tegen hem al fara. Je door heen naar dat peperema asfalteer een jaar, 2 jaar terug. Dan ben je een bata. Swadwaro. Hey, swadwaro koja, swat aannemer. Bata. Passie begin pretty. Passie brokokba. Minister Owe. If na weke autoriteit o die hel. Of na ero o die hel. Het scheelt me geen chocolademars meer wie daar bezig is. Want we hebben ook 3 schrijven gestuurd. Dat de passie voor bepaalde aannemers. Na take money. Take a broede money van volk. Take a broede money voor belastingbetalers. Dat hij mij liever wel rommel roko. Want alle 3 jaar de man go krabba passie meki. Alle 5 jaar de man bij beleg. Alle 10 jaar miljoenen geven uit. En diezelfde rommel corruptie gaat door. Vermoedelijk. Want mensen moeten vreten. Een aantal, laat me het netjes zeggen. Er zijn chama's en chaprahas. Ook bij OW. Die zaken goedkeuren. Voor bepaalde aannemers. Of vermoedelijk voor bepaalde aannemers. En wie leidt eronder? De belastingbetalers. De mensen in rij. De chima se ganga de chi auto. Bante sutu. Bante priti. We teku. Mino wa going na gotroto. We teku bigi money. Van regering. Van regeringen. Van regeringen. Dat zou we doen. We liever wel een chocolade maar story. Bata! Regering! En mis tu kafe mis sapsa met takito. Al jaren de Orolife want aantal lesbiekaarten aan. En het blijft hetzelfde. En wie leidt eronder? De arme Surinamers die een auto hebben gekocht. Want de banti sa boro baya asma brita kay regang en wagi dat ze een maandje terug heeft gekocht bij een autodealer. Met hard gewerkt geld. Betaalt elke maand want we stopt dat aan Esma. Asma vindt aan jou, ik heb een leuke mooie auto gekocht. Ik ga naar die kerry om naar mijn ouders. Tubanti kotifas damagba. Tubanti. En dan heb je aannemers die krijgen. Minister. Minister. Openbare werken. Corona wordt al jarenlang verwaarloosd, trouwens Wageningen ook. Minister, mina veld mi der. Mina ala day, mi day want trawijk. Ala day, mi day want tra omgeving. Want je sales winkri dan een winkri, je met alles ma. Tegen distributie, je met alles maar naar alle winkri. Na bijna 2000 zoveel winkri, waarom alles aan ude met de. Goedemiddag. Huh? Mensen, ik ben ook op TikTok hoor, dus. Ik kies even op trasa op TikTok, mensen. Hoe begin je TikTok, hoe make sma, pot san gim sam taki jaso. Minister, away. U weet, ik ben niet op sensatie.
Want iedereen heeft sensatie gemaakt van Hogerijstraat, van die andere, van die Kerry, die hele dag dingen liet zetten. Kijk, pothol, daar auto kapot. Ik ben niet met sensatie. Maar weet je wat je moet doen, minister? Je moet geen enkel aannemer die asfalt doet meer dan 10 kilometer of 50 kilometer afvaren. Praat tegen 3 aannemers. Net toen Frans Guyana Frankrijk. Albina Paramaribo. Leren jullie het keer. Want een paar rommel van een paar aannemers. Die rommelwerken leveren. Dan ga je zien het verschil. Je ziet het verschil toch van Albina naar Paramaribo? Of hebben we die geleerd uit fouten? Minister naar alle les pekkie. Nog je aannemer maar 10 kilometer. Een voorbeeld met Taki. Want bepaalde aannemers maken rommel. De dichtheid van die asfalt deugt niet. Ik kan technisch heel wat dingen uitleggen. Huh? Groetjes. Washabo. Huh? Dus minister, van minister Stefan Shang, kan ook een tekamang, u sheriff video na man. Ik heb een verzoek, want Motegi, je hebt een paar chamars en chaprahas daar op OW. En die mannen saboteren dingen. Die mannen maken. Hey, dus eigenlijk ben je nog een Karoo mafia toch? Jullie zijn opgefokte, doordenkende criminelen. Je hebt een aantal zitten ook bij verkeer met verkeerslichten. Dingen van een ton, 200.000 SRD, die mij pot 1 naar 2 miljoen 3 SRD. Dat soort criminelen heb je op OW. Het werk wordt niet gecontroleerd. Of wordt wel gecontroleerd en met verkeerde informatie daar zet. Want de aannemers die het goede werk wel doen, en die worden gesaboteerd, want ze willen vreten, er wordt met kwaliteit rommel gemaakt. Want ik krijg nog geen antwoord dat we als third party, als instituut, u kunnen helpen met het controleren van kwaliteiten. Want u weet dat we die corruptie gaan bespreken toch. Maar nou spang. Er is een lange karma en er is een korte karma. Mensen huilen. Tegen banti bos. Naar alle die rommel pothole. Maar er wordt geen moer gedaan door Bata. Ja toch? Minister, praat daar Roko Gidri voor aannemers. En van een Rokomang, dan mek ik gyama Rokomang, mek de man een lijst voor Rokomang. Ik kom wel live hoor. Maar op Facebook, de man nak me boss, net met me goed op Facebook. Misschien de man nak, de man poes terug baka. Dus ik ben teken op bij dat TikTok. Dan later mo poten baka mo loaden op dat mijn YouTube. Dan go volgen op YouTube. Minister nog wat. Minister Stefan Shang nog wat.
beheer van sluizen. Ik had een heel voorstel gemaakt. Dat sluizen waterbeheer. Volgens mij, a sabotage de sot tranga na owi. Dat a minister zegt no man duero. Kom jere. Sas nesi okotego no. Sas nesi wani. In plaats van wat doet die Surinamer? Waarmee is hij bezig? Toch? Doet hij goede dingen? Maar die sabotage in OW zelf. Met jere toch. Daarom in elkaar bepaalde zijn. Ete! Maar Stefan Shang, minister. Hoe dat dreiting. Alle de kanaal per de sluis de. Per de man kan poes water kong. Met landbouwers op water. Dat juist de sluis tapu. Jagi alle de rommel. De sluiswachters of we kan de Labaria, if na Dagwes Nechi, if na Kupari, if na Logo, if na de Chamar, Chapraha, breek dat ding, maak een andere orgaan, sluizen en waterbeheer, Goluku, Tulifo kanaal, je waka. Je waka. Juist adreten de. De man op de sluiste aan de vloed. Met water leiden de tappa water. Ze hebben helemaal geen verstand van waterbeheer. De man a keti de mare. Krak. Ay panya ay gecha. Ay banker man. Hoi sareke. Mara de gaiwan. Met de landbouwers de man. De landbouw se haar water van kanaal te dreten kon maar sproei. Dat stref unoman. Dat stref unoman. Wat eenvoudig om een sluis de. Om een kanaal de. Dat er aan het een komt. Dat stref de oppo. Te met tegen mi lop democratie valk boy. Democratie, mi lobe falak. Maar een dictatuur, mi lobe moro. Want mi shitak bepaalde zijn om een democratie, minister. En op babbel, o epunu in a kondre dis morera. Maar met takitok langa blona shi, langa libina shi, mi hoop dat kwam op one day. Dat we vieren samen taki. Dat we tak uwan ja vrij. Uwan dringi vrij. Maar we les no moer. Uwan epi. We play one nationalist. Dat zijn jullie juist die anationalisten. Jullie zijn juist die fucking chamaars. Sorry dat ik dat moet zeggen. Saboteurs. Vernietigers. Landbouwers klagen. En dan heb je een paar fuckers in het land. Ze denken dat ze macht hebben. En breken wat ze willen. Dat we tak uwan change. Precies wat dan wiswasi. 100 jaar even een lukboom. 200 jaar even een lukboom. Precies zo we kwekum chintu. We pleita kwe roko we dusangi kondre. Daar te we sikito. Terwijl play hedi siki na ambtenaar. Terwijl je hedi attest go. Gilanti kantoor. Ik ben ziek, is mijn shisante sane vrij. Dat gide attest. Dat de shisani de nomango roko na lanti. Maar go luku de krapta de ukudrin de biri. En dat lanti accepte dat we komen vooruit. Naar een biggie mentaliteit. Dat mi moest tak tuto. Mim tak tuto. Terwijl lul herde op social media. Herde! Play politicus! Dan mij kotaki een hun staan nooit voor president. Nooit meer! Maar dan moro mooi was am lobby toch.
Omdat ik hun staan nooit meer voor president. En dan later meer, ja, Lashman heeft het ook gezegd. Ooit je tak aan Lashman? Ooit je met Lashman? Ooit je tak naar Lashman? Ooit je best dong naar Bouterse, naar Herenberg, naar Lashman? Zij daar maar door uitspraak? Kom je tegen goed idee. En alle de mensen podeng komen stok. Ja, akuli, no akuli no moest Trump president, no akuli moest disi, no akuli moest dati, en akuli dat. Me lees de comments. En u print alle de uit. Alle de man. Zijn fake account. Maar op als koppel jono. Apartheid, sa you denk you de. Apartheid, sa you denk je ondersteun. Is een gebouw? Voor alle mensen takasani, en hun staan uit. Is een gebouw, pe go, wat ik pakket? Is een gebouw, de mensen hegemony te mijn jongen money taki? Na hun staan niet bouwen gebouw. Is je restaurant is dan dat pe ise gemeubileerd? Na hun staan niet paying. Is je skotu sameke? Na hun staan niet paying. Te je kies pakket. Funyang. Wala mala sa takwe kuli. Ungolu onderzoek per de pakketten mo po. Te je dringa tasty aloe vera sap. Me karaneng. Te je dringa tasty sport energy drank. A soort Gatorade. Nou hunu stani jien. Isi de gertas na nga diamante netapu. Nou hunu stani jien. Mina wa goina gotro gotta ngayara. Wa mi kan goina gotro. En mi op een bedrijf. Wat vuil ophaal, go clean. En mi op de bar is aan mij verpak. De lul over een hunistani. En Lashman heeft gezegd. En in een onderzoek zei dat maar takasani. Dan moet je antwoord wel. Want de verkiezing komt. Dan moet je ook vragen van waar je komt. Die politieke partij. Wie is 99% de sponsoren van die partij waar jij zogenaamd op stoel zit en je kolen, je mond open doet? Ben je dan gewoon naar God talk. Maar ten met je persoonlijk, dan moet je. En als je een dag mee uit die contactie. De wagi zou rij. Nou, hoe staan je de wagi daarbij? Is je asfalteer daarbij? Dan ben je mijn straat helemaal. Dan kun je vrij. We gaan vrij. Maar dat kan niet schrijven. Want we gaan tegen boom hard staan niet toch. Allemaal zeggen de comments. Akuli dit, akuli dat. Ja, je hebt gelijk. Hoe staan die akuli? De saka. De mama pima. Dat doet taki. Tap de comments. En misschien, no wama van partij ne pikito. No man ne piki na partij. Want je hebt biggie back. Je denkt je valk. En ja, zei je Alesi, zou ik je solis gratis. We vreten toch? In plaats van taki. Tak een Surinamer. Dus wacht hier. Wan Panesi no mantro president van Surinaamse afkomst. Wan Maron no mantrong wat we kade Juka, we kade Saramaka, we kade Quinty, we kade Sapsa ano mantron president tu? Wan Snesi no mantron president tu? Hun staan van Surinaamse afkomst kan geen president worden omdat wan bede sapore tape eigen titel allemaal aan sem
Braikmano den je organisatie. Moje moromoi. U klootzak sa uno saptori. En u kan go verviering. A partij pe jopo e taxani. Ashwin Adin. Asa me tak jaso. Want u mafi partij be jopo e lulul. Ashwin Adin was 2 jaar president in een geheim document. In een geheim document. Van der Saan is nog in leven. Ik hoop dat jullie Van der Saan gaan vragen. In een geheim document had hij het presidentschap van met Touyari. Johan lul. We play Sabima Takman. Sabima we play. Understand? Kuli, nooit meer president. Ik sap zei attackeren, boy. Betekent ik bij mijn bedrijf Go Clean. Kan ik ook schrijven naar Kafik, Kamer van Koophandel. En ik loop ruim rommel op toch volgens mij naar een bedrijf. In de rustig, want ik loop moet ik natuur no play naar jou. Want mijn ruim op. Mijn ruim op doti frustratie, doti bedrijf. Maar je mofo aan natuur sabi a cirkel teki ay luko. Walofo no sa tak sa nang umofo. Uday. Uday. Dus if you contact tralisi, if you no saba embaratorif Lachman sa Lachman taki on hun staan nooit voor president, dan laat je goed informeren waarom hij dat heeft gezegd. Want je was er niet bij tijdens een gesprek met Zalig, Herrenberg en Bouterse en Lachman. En nog 2 andere mensen. Want de dalibi ete. Nee, tu, want mi dalibi ete tu, sorry. Tu dalibi ete. No lul era. No lul. Taki gebruik jij het ook gezegd. Je lul. Met takken netjes. Dus als jij als een chamar wil gedragen. En jij als een landvernietiger wil dragen. Dan wacht ik op de natuur. SBB, nee, morgen. Matura morgen, of een van die dagen. De onderwerp lui, jonge mensen, maar ik maak mijn life langer toch. Maar laatste one, dit moet ik wel. En ik volg wel loma toch. Ik volg. Eigenlijk komt dat het. One lepeltje zie de fadom in a liba. One lepel. Sensatie? Maar first dood, ja. En first dat, onderzoek dat. President Long. Want president Amerika migado. Maar president. Milop de sensatie van een aantal man DNA-lieden. Man zijn in het gebied. Maar ik ga één ding zeggen. Jullie houden geen rekening met de mensen. Maar met contact dat eten. Dus wat lepel, wat spong. Kom met dat. Wat theelepel. En alaman sabi. Zij staat op in het binnenland. Alaman sabi. Zij doen politiek. Smannen de owners. Drapen. Maar dat moet liever. En ik kom met stukken. In de tijd. Bouters hebben de president. En samotak ja, u kan go actie wa maar dali beter. Van meneer voor Sanine Oosterling. Ja, Oosterling van SWM. Oosterling, hè? Malon Oosterling, ay. Mo karaman, mino hoop taka urak tak me karaman ningara. Mino hoop taka urak. De bigi bottom. Na
gif. Zij varen in quarantaine liba. Zij moppen dappen. Ano weinig. Dus was spoem, fadoja, hel, sensatie. Marlon Oosterling, SWM-directeur toen. Gona president Bouterse. Daisy Delano Bouterse. Dat Tori bespreek. Wel jere. Aan het tekwan wikiere. A heer boto. Stop voor varen. Want if a boto. Nanga lading se ego. Abra kotika liba pe mungo havende. Uno sap sadape. SWM no ma pur watra moro. Smano ab watra drink moro. Her mungo albina klari. Her marawena na watra moro. Smoke dede. DNA leader. Bouterse had het toen stopgezet. Voor hem na I am gold as an ego. I am gold ja. U verbeter me tapak. Dadelijk te ook tapa live. U verbeter me. Isabi? U verbeter me. Oh yo, mine, follow me bij tapas aan. Deze man, ik ga hem weghalen. Soms, maar dit was de weggeven, want ik min op reageert op bepaalde. Maar ja, dus, we jumpen ja DNA, we jumpen en longo na ala de station, maar spoem, Plato Alwin, beweging no de bro. Plato Alwin, beweging no de bro. Fawaka. Taka kami. Boy no gimo were do at tide mi kiswa berek ba. E fere mensen fu. Maar mi fu kulip sing. Yo. Kis gros kinti daar. Maar goed. Echt mi kis gros kinti daar. Motegi jongo Erik Nasir maar verras me jong. Erik Nasir is er niet meer. Oké. Ja, doet het goed. Thank you. Want uno gim bepaalde berichten Alwin. Maar goed. Ik heb ook mijn emoties hoor. Dus DNA-leden. Uchakatori. Ubel meneer Marlon Oosterling. Want Bouterse best stoppen. Heel rommel rotzooi. Fuchago na nga boto. Tena quarantaine longo dape. If dat boto fadong. I mag stap once ani. Kommerwijnen heeft geen gezond water. Mensen gaan ziek worden. Mensen gaan ziek worden. Oké. Mensen gaan ziek worden. Mensen gaan doodgaan. Mensen gaan als een zombie lopen. Je snapt de verder als zombie toch? Sametak Jano joke. President. Mek de man zoek wat trafasieren. Want ik kom nog niet meer beelden. En je snapt dat bijna 3 boys meer vrij toch? 3 boys meer vrij. En zo is met borok wangen ding. En met film desani. Het is niet mooi om te zien hoe blauw het is. Hoe groen het water is. Waar het wordt geloosd.
waar herten en dieren niet meer zijn. A geur wat de mij gwe. De mij gwa tabrashong na nga Franse de mij abra. Visi no matang. En wij blijven accepteren omdat er bepaalde kapitalisten zijn die frieten. Haven, kwik gaat gewoon voorbij. 300 kilo, 400 kilo, gaat gewoon voorbij. Er zijn zaken hier op de haven die gewoon voorbij gaan. Waar is die controle, regering? Weten jullie het? Uma, uno wat we actief epuno, dat om een scanner kapoti. De scanner no roko. Je moet met informatie werken en je moet met informanten werken. Die heel veel informaties hebben. Maar als jullie niet willen, regering, is één ding maar. Afvallig uit DD. Ja toch? Afvallig uit DD. Want communicatie is niet heel. Niet wanneer men show geeft op social media met foto's. Met een paar foto's. We hebben dit gedaan, dat gedaan. Een pakketje gegeven aan DC. Een boterblik gegeven. Alles zetten jullie op social media. Zelfs de VP geeft 2 brushcutters. En dat is direct op social media. Bijna 50 brushcutters mee praten. Dan ben ik collect VP toe. Dan gaan we sensatie. We praten om een pakje soepel. Voor schoolkinderen. We gaan dadelijk door naar telektraaien. We gaan door. We praten om een soepel. Mijn dank sensatie. Omdat je dat je moet die dingen wel op social media. Laat mensen zien wat je doet. Maar ik ben niet met sensatie. Ik heb het vanaf al jaren zeg ik het. Ik heb mijn kleine donateurs. Die me vanuit Nederland, vanuit Suriname wat geven. En ik geef het terug aan kinderen. Want zij zijn de toekomst. Ja toch? Last but not least. En bij daar ai. En hoe volgen de mensen? One grant ik kom uit India. One grant komt uit India. Naar LVV minister. Via de ambassade van India. En er is een agenda. Waarmee ze nu bezig zijn. En de Indiase regering heeft dat door. En we hebben een mail ontvangen. En ik zie bepaalde namen. Want er is een Wageningen met 2 DNA-leden. En die Indiase ambassadeur met iemand vergaderd daar. Isabi? Is daar, ze waren daar in Wageningen gaan vergaderen. Met iemand van Kanawaima. Minoju Allah. En er zijn zaken beloofd. President. Check out Toriara. Men lose even want cheese aan Juno. Dan mi doro mi 40-45 minuten. User, no? We hebben alles naar de regering gestuurd. Maar we hebben bepaalde aan. We hebben alles gestuurd. We hebben een lijn. En we studeren met wat alles aan. Maar dit is arki. Lek van het tak ja zo. Maar luku sa LVV Odu na een grant van Marcusa. Een grant van landbouw. Maar luku. Ay regering.
Ik heb u gezegd, je hebt een aantal labaria's en chama's in uw regering. Unebrit me, no? En dat gaat u laten vallen. Die hele regering. Mensen huilen, mensen klagen. Mensen hebben nu hoge hakken aan. Ze zijn vergeten al die werkers van de politieke organisaties die hard hebben gewerkt op het veld. En jullie zitten mensen te accommoderen die niet eens gewerkt hebben. Mensen die papieren hebben. Mensen, kinderen die een goede schoolopleiding hebben. En willen helpen. Maar jullie nemen mensen om die corruptie verder te faciliteren. Gewoon asamus godoro. Nang wat tumang. En list van de organisatie die 5 jaar toch aantal dingen kapot heeft gemaakt. En mo konen tapu epe. Maar met luku sa we doen. De man tak in op tak alasan imo luku seipsa. Met luku no. Mensen tekadei. Mo tapanga opname ja. Mensen van TikTok, many thanks. Yes. Lobby who like me, Sani.